Ik ben Liesbeth van Kijkema en ik ben haat, relaties en fondsen hier bij het Fries Museum. Ten eerste ben ik hek en tuin hier in Friesland, dus het is mijn memmentaal. Dus ik draag dit graag, zo'n button. En dat willen wij ook uitdragen naar de bezoekers hier van het Fries Museum. Friesen die spreken over het algemeen wel in het Fries gewoon hier in het gebouw. Ja, zeker. Vind ik meest mooi. Wij binnen het Fries Museum, wij staan hier in Friesland. De uitdragen toch van in ieder geval een groot deel van het cultureel erfgoed hier in Friesland. Dus dan vind ik dat je op zijn minst die Friese identiteit, waarvan die taal een heel belangrijk onderdeel is, dat je dat uitdraagt. Nou, dan komen ze even dichterbij en oh ja, praat me Fries. Nee, altijd goed. Dat vind ik een goede campagne. Ja. Nou, we hebben heel goede gearworking met de AFOK altijd voor het vertalen van uw teksten. We hebben gezamenlijke onderwijsprogramma's en we hebben momenteel de tentoonstelling Impact. Dat is echt een Fries onderwerp, die doet de loftoorlog in Friesland. En dan kiezen we bewust voor, de hoofdtekst is bij ons altijd Nederlands in de tentoonstelling. En de tweede tekst is meestal Engels, maar nu hebben we bewust gekozen voor het Fries, omdat het zo'n Fries onderwerp is. Als je hier in het gebouw bent, dan hebben ze bijvoorbeeld huskes staan bij de wc's. Nou ja, dat moeten sommige mensen toch echt wel even uitlezen wat dat binnen. Huisjes. Wat zijn huisjes? Nou, dan vertel ze even hoe vroeger, dat de huisjes vroeger in de tuin stonden en dat soort dingen. En, dan begrijpen ze wel waarom het in het Fries een huisje is. We hebben daar de infobalie in plaats van de infobalie. Dus we willen duidelijk wel die Friese identiteit zenlitten. Maar je hebt een binding maar je je met mijn taal praten kan. Ik moest alleen maar goede promotie van het museum, maar vooral van Friesland, van de provincie.